Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçaose overheid maakte gisteravond de nieuwe cijfers bekend van het aantal coronabesmettingen. Daaruit bleek dat in de afgelopen 24 uur 6 personen zijn overleden. Niet eerder overleden zoveel mensen aan COVID op Curaçao op 1 dag. Gistermiddag stond het dodencijfer van het totaal aantal coronapatiënten op 74. Verder zijn er 45 nieuwe coronabesmettingen geregistreerd en werden 344 mensen hersteld verklaard. Daarmee is het aantal actieve besmettingen weer flink gedaald. Het staat nu op 4167. In het CMC liggen nog 109 coronapatiënten, waarvan 39 op de intensive care. In totaal 9 Curaçaose coronapatiënten liggen op de IC van het ziekenhuis op Aruba. En hoewel Curaçao al bijna 3 weken in lockdown zit, worden nog steeds boetes uitgedeeld aan bedrijven die zich niet aan de regels houden. De Extra schrijft vandaag dat in de week van 5 tot 12 april 10 niet-vitale bedrijven open waren, zoals beauty salons en kapsalons. De eigenaren van die winkels hebben een boete gekregen. In dezelfde periode zijn 26 boetes uitgedeeld aan mensen die geen mondkapje droegen waar het wel verplicht is. Het ging daarbij vaak om mensen die zich ophielden in de buurt van supermarkets en minimarkets. Agua y corriente é essencial para nos vida diario. E pensei Aqualectra ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração chiquinho no meio do mundo. Se a botar coração, não tem importância botar ela blow. A botar coração, botar me em lugar especial. Ou para seguir, registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Werknemers in de horeca op Curaçao hopen dat er snel versoepeling komt van de maatregelen. Ze hopen aanstaande vrijdag een positief geluid te horen van de overheid. Tot nu toe is het doodstil in de horeca op Curaçao. De Extra plaatst foto's van op het gebied rond Mambo, waarop is te zien dat er geen enkel bezoek in de horeca meer is. Minister Gijsberta van Financiën laat vandaag in Extra weten dat hij hoopt dat eind volgende week de mensen die nog geld op een rekening hebben bij de Girobank dat daadwerkelijk eraf kunnen halen. Gijsberta zegt dat hij 170 miljoen geleend heeft van Nederland dat de komende 10 jaar moet worden terugbetaald. Met dat geld moeten de meeste klanten die nu nog geld open hebben staan bij de Girobank daadwerkelijk hun geld terug kunnen krijgen. Aldus Gijsberta. Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curaçao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. De MFK heeft Chester Peterson voorgedragen als formateur bij de gouverneur. De screening van Peterson is inmiddels begonnen.
De advocaat was informateur samen met oud-minister en advocaat internationaal recht Rutzel Marta. Die woont officieel in Engeland. Zijn screening moet daarom via internationale organisaties plaatsvinden en zal daarom ook meer tijd in beslag nemen. De MFK wil echter geen tijd verliezen in het formatieproces en heeft daarom nu alleen Pietersen voorgedragen. Als de screening van Marta is afgerond, kan hij zich weer bij Pietersen aansluiten. Aldus MFK-voorzitter Van Heidoren. De Eerste Kamer in Nederland heeft gisteren een motie aangenomen waarin de nieuwe Nederlandse regering wordt opgeroepen meer prioriteit te geven aan koninkrijksrelaties. Daarbij gaat het om de goede verhoudingen tussen Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten. De motie is ingediend door Paul Reuzenmuller, die daarmee hoopt dat de nieuwe regering meer werk maakt van goede relaties. Hij vraagt vooral om meer aandacht voor de aspecten veiligheid, sociaal-economische ontwikkeling en financiën. Tegelijkertijd hoopt Reuzenmuller dat hiermee ook vanuit de Caribische landen meer zal worden geïnvesteerd in goede verhoudingen binnen het Koninkrijk. Deze week zijn 3 mensen gearresteerd in de zogenaamde Abstruszaak op Aruba. Daarbij is oud-minister Benny Sevinger van de AVP betrokken. Het zou gaan om gesjoemel met de uitgifte van terreinen. De fraude heeft plaatsgevonden ten tijde van de kabinetten Mike Eeman. En nu is Eeman boos dat het Openbaar Ministerie 3 jaar lang niets heeft gedaan. Maar nu er weer binnenkort verkiezingen zijn, wordt de aanval op de AVP ingezet, zegt Eeman. Volgens hem heeft het OM grote schade berokkend aan de rechtsstaat door nu deze arrestaties te laten plaatsvinden. Hij vraagt de bevolking op hem te stemmen, zodat hij, als hij weer in de regering komt, de zaak goed kan onderzoeken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.